We start to see people saving money for the first time. We start to people transacting digitally for the first time. Bitcoin is going to make things easier for us. It's very exciting to see how it's going to work. Of the Bitcoin, nobody understands, nobody asked for it, and nobody wanted it. Hoi, ik ben Arnold en ik ga in deze mini-documentaire alles vastleggen over de Bitcoin-wet die hier in El Salvador van kracht gaat. Bitcoin wordt hier een legal tender, wettig betaalmiddel, over ongeveer 2 weken. We gaan een kijkje nemen bij Bitcoin Beach, El Zonte, waar het allemaal begon. De Chivo Wallet, ATM's. Welkom bij Bitcoin in El Salvador. Ik ben nu momenteel in San Salvador, dat is de hoofdstad van El Salvador. Ik ben er nu ongeveer een weekje. En het eerste dat me opvalt is dat je eigenlijk nergens met Bitcoin kunt betalen. Je ziet nergens het logo in de straatbeeld. Er zijn niet veel ATM's, de pinautomaten waar je Bitcoin kunt omwisselen voor de dollars. Dus vooralsnog valt het heel erg tegen, moet ik eerlijk zeggen. Wat ik wel zie is dat er in de kranten verschillende keren al over de Bitcoin-wet wordt gepraat. Bijvoorbeeld hier in La Prensa, de lokale krant, Cajeros de Bitcoin. Ze noemen hier dat de parken worden overstroomd met de ATM's. En ja, ik heb verschillende plekken gezien waar ze de kantoortjes aan het openen zijn. De fysieke wisselkantoortjes om je Bitcoin om te ruilen voor dollars. Van de Chivo, de overheidswallet. Maar tegelijkertijd is er ook veel kritiek. Als ik locals spreek, weten ze bijvoorbeeld niet wat Bitcoin is en hoe het werkt. En hebben ze nog niet eens over de Bitcoin-wet gehoord. En ook in de kranten, dezelfde krant, je hoeft maar 1 pagina verder open te slaan. En je ziet kritiek over de volatiliteit, risico's voor de banken. Maar ook dus de ATM's die worden geplaatst in alle uithoeken van het land. In totaal naar verluidt 200 pinautomaten om mee te beginnen. Conclusie voor de eerste week. Er gebeurt nog niet superveel met Bitcoin, hier in San Salvador in ieder geval. Maar ja, wie weet worden we verrast en gaat op 7 september alles anders. Je gaat het in deze documentaire allemaal meemaken. Na een krappe week in de hoofdstad heb ik, om precies te zijn, exact 1 plek gevonden waar je met Bitcoin kon betalen. En uiteraard zijn we daar dus even gaan kijken. Een van de dingen die je wel ziet in het straatbeeld hier in San Salvador zijn deze Chivo kantoortjes eigenlijk. En hier staan ATM's in, dus wisselkantoren voor Bitcoin naar Amerikaanse dollar. En die horen bij de overheidswallet en die heet ook Chivo. De wallet is ontwikkeld door Athena Bitcoin, dat is een leverancier van ATM's. En die staan al op enkele andere plekken in de stad. Maar naar verluidt komen er 200 ATM's van Chivo door het hele land te staan. En ook 50 van die wisselkantoortjes zoals je hier ziet, met een balie erbij, wat nu dicht is. De overheid heeft een fonds van 150 miljoen geopend waarmee ze de conversie gaan doen van Bitcoin naar dollar voor de lokale bevolking. Zo hoeven ze niet aan de volatiliteit blootgesteld te zijn als ze dat niet willen. Want dat is het bijzondere aan de Chivo Wallet. De mensen kunnen dus Bitcoin ontvangen
en daarmee direct dollars aanhouden. En als ze willen kunnen ze ook gewoon Bitcoin aanhouden via het Lightning-netwerk. De originele ATM's van Athena die hebben het Lightning-netwerk niet geïntegreerd. En naar verluidt gaat Chivo dat wel doen. Er is nog niet super veel over bekend. Het duurt nog ongeveer 1,5 week tot de Bitcoin-wet van kracht gaat en tot deze standjes worden geopend. Maar vooralsnog is dit het enige wat we echt zien gebeuren vanuit de overheid. Overal pinautomaten en kantoortjes. Maar hoe dichter we bij de Legal Tender Day komen, dichter bij 7 september, hoe meer we ook zien vanuit president Bukele over zijn Chivo-app, zoals deze video die hij deelde op zijn Twitter-account. Desde septiembre, el Bitcoin será una moneda legal en nuestro país, junto al dólar. Usar Bitcoin no es obligatorio. In dit filmpje legt de overheid uit waarom ze ervoor hebben gekozen om van Bitcoin een wettig betaalmiddel te maken. En wat de voordelen zijn ten opzichte van het oude systeem met dollars, zoals iedereen dat nog gewend is in dit land. Sin comisiones. Usar Bitcoin es fácil y es opcional. Gobierno de El Salvador. Nou, waarom kiest El Salvador nou voor Bitcoin als nationaal betaalmiddel, als valuta? Nou, daarvoor moeten we terug naar onder andere 2001, want dat is het jaar dat de eigen valuta, de colon, werd afgeschaft. En sindsdien gebruikt El Salvador de Amerikaanse dollar als nationale valuta. En dat betekent dus ook dat ze afhankelijk zijn van het monetair beleid van Amerika. Ze hebben geen eigen monetair beleid. En ze hebben daar wel de lasten van, maar niet zozeer de lusten. Dus als de Federal Reserve bedenkt om de geldhoeveelheid op te rekken en geld te printen in wezen, dan ziet het land hier wel de inflatie van, maar ze krijgen niet de overheidsprogramma's, niet de stimuluschecks, helikoptergeld en dat soort dingen. Dus het geld dat wordt geprint wordt alleen in Amerika gebruikt en niet hier, waardoor ze hier alleen de inflatie zullen voelen. Ten tweede heeft ook 70% van de inwoners geen bankrekening, geen toegang tot financiële diensten. Waardoor ze het moeten doen met cashgeld, contant geld, deze Amerikaanse dollar dus. En dat is enorm veel en met Bitcoin heb je aan een mobiel met internet genoeg. Je downloadt een app en je kunt meedoen. En ten derde is 22% van het bruto binnenlands product, het BBP van El Salvador, afkomstig uit remittances vanuit Amerika, de Verenigde Staten. Er zijn heel veel mensen gevlucht vanuit het land tijdens een burgeroorlog jaren terug. En die voorzien nog telkens hun familie van inkomsten, van geld. En die internationale betalingen vanuit de Verenigde Staten naar El Salvador, die zijn nog niet zo makkelijk. Er zitten betaalverwerkers tussen die enorme kosten, commissies afvangen. Soms tot wel 30%. Dus dat betekent dat als je $100 verstuurt vanuit de Verenigde Staten naar je familie in El Salvador, dat je dan maar $70 uit de pinautomaat kunt halen hier. Wat natuurlijk absurd is. En dat terwijl het zo'n groot onderdeel is van dus de lokale economie en ook van het bruto binnenlands product. Dus dat zijn 3 redenen waarom het oude systeem eigenlijk niet werkt en waarom ze voor Bitcoin kiezen als eerste land ter wereld. Maar wie anders dan de lokale bevolking zelf kan het best vertellen hoe het er precies naartoe gaat met het geld. Zo sprak ik hierover met de oprichter van EC Tours en hij vertelt me wat er allemaal bij komt kijken als hij een betaling ontvangt via PayPal. From PayPal, I have to transfer to Paypal. They charge a fee. Okay, it's not that much. But then I have a debit card from Payoneer that they send it to me by mail, and I can go to the ATM to catch the money. I already have less money. So when I go to the ATM, I have to pay the Payoneer fee. I have to pay the ATM fee. Then what I do, I wait. I've been trying all the banks, right? And I found a bank that is very good and cheap. And I wait until I have more than $800, and I take $800 at once, and that cost me around $22.
So yeah, could you explain why is Bitcoin such a good step for the country? I just think that, for example, in my case, I'm a person that I'm outdoors doing this in the streets. Sometimes I don't have the time to go to the bank, show up and do a deposit. There's always a fee, you have to make a line. Sometimes the ATMs don't work, and so it makes it very tedious. And so let's say Bitcoin is going to make things easier for us. Just an IQ away, or just sending the money to the person that you have to, and that's pretty much it. So it's very exciting to see how it's going to work. I have the option to pay with a card. Then they charge me 1% for every payment. But sometimes you need the cash, right? Most of the time you need the cash. So I found this the way to deal with many people, at this moment, they don't know how to do it. Het laat duidelijk zien dat het nog niet zo makkelijk is voor de bevolking om met geld om te gaan. Omdat cash toch een hele belangrijke rol heeft en ook omdat de kosten voor digitale betalingen erg hoog zijn. Voor deze taxichauffeur, voor Nesto, was Bitcoin al een tijdje een oplossing. Hij accepteert het namelijk in zijn Bitcoin Beach Wallet, een app die komt uit het plaatsje El Zonte, ongeveer een uur rijden van de hoofdstad. Inmiddels ben ik nu onderweg naar El Zonte, ook wel bekend als Bitcoin Beach, waar het allemaal begon enkele jaren geleden. Wat eigenlijk ook het oorsprong is van alles wat hier nu in het land gaande is. We zijn inmiddels aangekomen hier in El Zonte, ook wel bekend als Bitcoin Beach. Dit is eigenlijk de plek waardoor president Bukele het potentieel inzag van Bitcoin. En waardoor er een wetsvoorstel is gekomen, uiteindelijk ook de wet die binnenkort van kracht gaat. Want het begon een jaar geleden als een social project hier in de community. En op een gegeven moment was het geld op en kregen ze een donatie, een hele grote donatie van een anonieme bitcoiner. Met de voorwaarde dat hier een circulaire economie werd gebouwd om Bitcoin heen. En zo geschiedde eigenlijk. Ze gaven wat geld weg aan de lokale bevolking, lieten ze een app downloaden. En zo begon iedereen langzaam maar zeker Bitcoin te accepteren. En dat heeft dus de president ook gezien. Want je moet je voorstellen dat die mensen normaal gesproken, als ze de energierekening betaalden, ongeveer een uur moesten rijden met cash geld op zak om het daar te betalen. Een uur in de rij staan om weer een uur terug te reizen naar huis. En mensen die nog nooit hebben kunnen sparen, nooit echt hun geld ergens op een plekje hebben kunnen houden waar het veilig was in de app, in plaats van dus het contante geld wat hier altijd de standaard was. En het is best wel grappig, want er is bijvoorbeeld geen warm water om te douchen, maar Bitcoin is hier bij honderden mensen gewoon het standaard betaalmiddel waar ze elke dag al verschillende betalingen mee ontvangen. Lang niet iedereen, maar heel veel mensen hier dus wel. En dit is eigenlijk het begin van Bitcoin in El Salvador. Bitcoin hier op Bitcoin Beach, een uurtje rijden van de hoofdstad. Je kunt hier in het dorpje echt van alles kopen met Bitcoin. Of het nou in de supermarkt is, of deze pupusa's in een restaurantje. Echt het typische eten hier in het land. Of surfflessen. Maakt allemaal niet uit. It's done. How much did we just pay? $11.25. Which is how much Bitcoin? 23,000 satoshis.
Om meer te weten te komen over het begin van Bitcoin Beach en eigenlijk nog veel verder daarvoor van het Social Project gaan we in gesprek met Roman. Hij is de community leader van El Zonte. Everything started like more or less more than 10 years ago, right? With the idea to change this community. Like the first project, Jorge started like 13 years ago, 12 years ago, something like that. Some people that moved to our community, they made a social work with us. They teaching us like about life, about dreamings, about surfing also. The dream came from there, right? To give knowledge, to give tools, to give opportunities, to stop that our kids living from our beach. The donations that were coming were in dollars, like for doing like the English classes, the computer classes, the financial education, the healthcare system, the scholarship for the university. But 2.5 years ago, someone say like, I want to help, but I want to do it Bitcoin, you know, and in the beginning it was weird, you know, but for us it was like, we're dreamers. Yeah. If we can use the Bitcoin to fund the project, to pay for more English classes, for more computer, for more scholarship, and we can create this circular economy, Bitcoin will work here, you know, and we never thought that will be, that project that started there will inspire like many people around the world to come in here, or even the country. So won't you go, just walk free, take my body hand in hand, follow me. So won't you go, just walk free, take my body hand in hand, follow me. Bitcoin for us, it has been the tool, the most important tool. The project, we're running almost 21 initiatives in 4 bases: education, recreation, spiritual, and empowerment. And when Bitcoin came, it brings something that never teach you, that is the financial education. Like, no one teach you what money is. So when Bitcoin arrived to our community, for us it was the tool, right? Like to sustain the social project. But what was happening in the reality was the community start to getting educated in financial and like the basic, you know. We start to see people saving money for the first time. We start to people transacting digitally for the first time. We start to see people like buying like an asset for the first time in their life. It's hard to get it sometimes, like what Bitcoin can represent, but when you already see it in one community. What you say, it starts in the community, now it's the country, it might change the world, right? This is just the beginning. I truly believe that, and I think it will happen, but it will require a lot of time and a lot of work. But if we all put something, we all put time to help to building the infrastructure, to educate more people, I think we will. Zoals Roman vertelde, begon het dus allemaal zonder Bitcoin als social project, met educatie als een van de belangrijke pijlers. Vandaag kregen de studenten hun diploma voor het vak Engels dat ze via het Hope House hadden gevolgd. En dit soort activiteiten in de community gaan nog steeds door, mede dankzij donaties van Bitcoiners die nog steeds binnenkomen. And how many families and people are you educating or are involved in this whole movement?
at this point in El Zonte is almost all the community, you know, like before the September 7th we were educating like almost 100 families per week, and Wow. educating them, visiting some communities along the coast, and giving them some SAT too, to learning in a practical way. No, I remember in the first merchants that we on board, it took us 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 times to change their mindset about money, about something that they want to touch it, because we're learning thinking that money is something that you can touch, you know. And the much hard part is to change that's mindset, you know, that money is a digitally, and that they get it, what Bitcoin can represent to them, you know. Yeah. And it's hard that they download the wallet and they start to use it. When they start to use it, everything like The puzzle comes together. Yeah, It's like, yeah, it come along, and people get it, and they see it because it's something like that would benefit like their life. Het project hier in El Zonte in Bitcoin Beach is een groot succes geworden en dat viel ook de president Nayib Bukele op. En hij zocht contact met bitcoiners die al in het land actief waren van Strike en samen hebben ze een wetsvoorstel opgesteld. Uiteindelijk hebben ze dat in begin juni bij een conferentie in Miami, Bitcoin 2021, gepresenteerd op een groot scherm met tienduizenden bitcoiners in de zaal. Great ideas are beautiful and have great power. But like most beautiful things, they can also be more fragile than we think. When I was a kid, we thought about the future and we were delighted by its possibilities. We couldn't wait for it to happen and be part of its creation. In El Salvador, we are trying to rescue this idea and start the design of a country for the future, using the best ingredients that makes us who we are, while using sensibility to find the best examples of ideas from history and around the world. I believe Bitcoin could be one of these ideas. That is why next week, I will send to Congress a bill that will make Bitcoin a legal tender in El Salvador. In the short term, this will generate jobs and help provide financial inclusion to thousands outside the formal economy. President Bukele hield het tempo erin en op 9 juni, enkele dagen later, presenteerde hij het wetsvoorstel al in het congres. En dit behaalde een meerderheid van 62 uit de 84 stemmen. En de overheid gaf zich vervolgens 90 dagen de tijd om zich te kunnen voorbereiden om het wetsvoorstel ook echt in praktijk te brengen. En na deze 90 dagen, op 7 september, ging de wet ook echt van kracht. Ten eerste is het doel van het wetsvoorstel om van Bitcoin een wettig betaalmiddel te maken. En dat betekent dus dat prijzen mogen worden uitgedrukt in Bitcoin, maar dat de prijs tussen Bitcoin en de dollar, die waarde volledig wordt overgelaten aan de markt. Belastingen mogen worden betaald in Bitcoin. Uitwisselingen van Bitcoin met andere valuta zijn belastingvrij. En de Amerikaanse dollar zal wel worden gebruikt als boekhouding. Ook moet je in principe Bitcoin accepteren als iemand anders het wil betalen. En daarvoor heeft de overheid dus een speciale app ontwikkeld, namelijk de Chivo Wallet. Met deze app kunnen de locals op een snelle en goedkope manier geld ontvangen via Bitcoin, maar het gewoon in dollars aanhouden door een gratis conversie die de overheid regelt. Maar wat is Bitcoin nou precies? Nou, om die vraag te kunnen beantwoorden moeten we eerst kijken naar het huidige systeem van digitale betaling. Als je nu een betaling doet van persoon A naar B, dan zit er altijd een betaalverwerker of een bank tussen, zoals PayPal of ING of Rabobank. Die partijen die hebben macht over het geld, die kunnen failliet gaan, die maken kosten en die kunnen heel belangrijk worden. Bitcoin werkt anders. Dat is namelijk een decentraal systeem en niet centraal. En omdat het decentraal is, is iedereen gelijk die hier aan mee wil doen. Deze computers die hier aan meedoen noemen we nodes en iedereen staat met elkaar in contact. Zo is het onmogelijk om vals te spelen, want als je dat doet, dan word je simpelweg buitengesloten door de andere deelnemers van het netwerk. Op die manier hoef je elkaar dus niet per se te vertrouwen en heb je ook geen tussenpartij die alle betalingen verwerkt voor iedereen.
Al deze computers die houden dezelfde database bij en dat is de blockchain. Alleen zijn betalingen met deze blockchain erg traag en daarom is het Lightning-netwerk bedacht. Lightning is gebouwd bovenop Bitcoin en hiermee kun je supersnel en supergoedkoop betalingen doen. Het is een netwerk dat bestaat uit betaalkanalen tussen Lightning nodes en daarover kun je betalingen heen en weer schuiven. Zie het als een kralenketting met daarin Bitcoin die soort van op slot zit. De Bitcoin blockchain is in principe traag en duur, maar decentraal en Lightning is er opgebouwd voor snelle, goedkope betalingen. Daarnaast werkt Bitcoin in de hele wereld en is de anonieme bedenker jaren geleden al teruggestapt, waardoor het geen echte baas meer heeft. Ook heb je geen toestemming nodig om het te gebruiken en er zijn er maximaal 21 miljoen coins, waardoor Bitcoin in tegenstelling tot de dollar en de euro schaars is en op de lange termijn zijn waarde goed behoudt. Het is vandaag 7 september, de dag waarop Bitcoin een wettig betaalmiddel wordt en dat zorgt voor twee uitersten. Plekken waar je met Bitcoin kunt betalen waar het nooit kon, maar ook protesten in de hoofdstad in San Salvador. Take a look around me, taking pages from a magazine, been looking for the answer ever since we were 17. You know the truth can be a weapon to fight this world of ill intentions. A new answer to the same question. How many times will you learn the same lesson? We zijn nu hier in de hoofdstad. Het is vandaag Legal Tender Day. En er zijn ook heel veel protesten tegen Bitcoin. Lang niet iedereen ziet de voordelen van Bitcoin in. En verschillende pleinen in de hoofdstad komen mensen samen om te demonstreren tegen de wet die vandaag van kracht gaat. Today we are here because we don't want this El Salvador Bukele it's making. Today it's a new way of pay. I mean, today it's a law of the Bitcoin. Nobody understand, nobody asked for it, and nobody want it. Nobody understand it. Yeah. And we believe, strongly believe, that El Salvador needs a president who represents people. But most of the 80% of the population, we are without a decent job, with low salaries, low wages. We don't have like enough power to come up with a family with good education. What we're doing here ain't just scary. It's about to be legendary. Yeah, we're gonna be De optocht hier die gaat beginnen. Het schijnt dat alle demonstranten allemaal op kleine pleintjes verzamelen en dan gaat het eigenlijk met z'n allen naar één groot plein toe. Daar staat heel wat punt van beginnen. En wat vooral te horen is dat de locals vooral tegen de president zijn in plaats van echt tegen Bitcoin. Dus we zien dat als een mooie aangelegenheid om de straat op te gaan. And now what we have, it's, we are going backward in democracy. So you're mostly protesting against Bukele instead of against Bitcoin? I mean, it's a mix of it. Okay. Because Bukele is not separate from Bitcoin, and the Bitcoin it's part of the strategic to have more soldiers than doctors. 20,000 more soldiers. This government, that's the job of politics. So we are against of it. Alerta que camina, la lucha popular por América Latina. Alerta, alerta, alerta que camina. De
tocht kwam uiteindelijk ten einde bij het Palacio Legislativo, van de wetgevende macht van de overheid eigenlijk. En toen begon de dag pas eigenlijk echt met alle nieuwe plekken waar je nu met Bitcoin kon betalen. In dit koffietentje raakte ik in gesprek met de eigenaar, met Carlos. En hij vertelde me dat hij graag Bitcoin wilde accepteren via de Chivo app. En hij had ook een ATM in zijn restaurantje staan. This idea of the government to implement the bitcoins here in our country. This thing is some international, you know. The bitcoins are in all the world, and I want to be one of the enterprise that have it. It's one of the first country in the world that the bitcoin will be legal. So I want to be in the inauguration of that. Alleen op de eerste dag op Legal Tender Day deed deze ATM het niet door connectiviteitsproblemen. En er waren ook problemen met de app. Hij ontving geen sms om de app te kunnen activeren. I only spent to receive the confirm to my number and no me ha caído todavía. I don't have the verification. My plan was used from this day to start this day, yeah. And my expectation of this day was try the compatibility of Chivo wallet and my Binance account, and I cannot do that because we have trouble this day with the Chivo wallet. En omdat Chivo dus niet deed, hebben we hem geholpen om een andere Lightning app te downloaden, namelijk Mun. En zo kon Carlos toch op Bitcoin Legal Tender Day zijn eerste Bitcoin betalingen accepteren in zijn restaurant. We gaan wat afrekenen met Bitcoin. We're gonna pay $1.75, right? Yeah, $1.75. En die gaan we afrekenen met mijn Lightning node die in Nederland staat, met deze wallet. And then you can create the QR code. We hebben de QR code. Die ga ik scannen. So here we have the Lightning invoice. 3,000 Satoshis. Pay. And now it's gonna send. Doe het even met de VPN. Here it is, received. Dus nu hebben we ongeveer €1,5 betaald vanuit Nederland, vanaf een node. No fees, gratis. Vanaf mijn mobiel naar zijn mobiel. Yeah. To your phone. Yeah, very fast and very easy. 1 minute, 1 minuut to download the wallet. Super simpel. Wat wel heel erg leuk is om te zien is dat dus de overheid nu hier bezig is om mensen te orange pillen, om ze uit te leggen over hoe Bitcoin werkt, hoe ze een wallet moeten downloaden, hoe ze met Bitcoin aan de slag kunnen gaan. En dat is volgens mij de allereerste keer ooit dat dat gebeurt, is dat een regering mensen helpt om open source internetgeld te gebruiken. Dat is natuurlijk super vet om te zien. Bij elke kiosk van Chivo stonden ongeveer 15 tot 20 mensen klaar om te helpen. Om hulp te bieden aan de locals die voor het eerst kennis maken met Bitcoin. Er waren dus wel problemen op deze eerste dag met apps die nog niet konden worden gedownload omdat ze nog niet in de Play Store stonden, of verificatiedingen die niet goed gingen, of ATM's die direct out of coins waren. En er waren ook oudere mensen die met een Nokia-telefoon langskwamen omdat ze daar graag hun $30 op wilden krijgen. Dus het was allemaal nog verre van perfect en er moet ook nog heel veel worden gedaan op het gebied van de educatie. Business today is beautiful in El Salvador because it is important in the person and the people because my president I can help you become a person and the money beacons and in the application and the Chivo wallet. Application Chivo wallet is about opportunity and the people because he give me and the
$30 serían $30? $30. En gratis. Gedurende de dag hoorden we van meer en meer plekken waar we met Bitcoin konden betalen. Van McDonald's, Pizza Hut, Starbucks en nog wel meer plekken. Dus uiteraard zijn we daar langs gegaan om het allemaal uit te proberen. Hier bij de Pizza Hut konden we met enkele seconden en zonder transactiekosten betalen via het Lightning-netwerk. Ze ontvingen de Bitcoin niet in de Chivo-app van de overheid, maar in Ibex Mercado, een bedrijf uit Guatemala die deze app heeft ontwikkeld. Als het goed is kun je sinds vandaag ook met Bitcoin betalen bij McDonald's. Werkt iets anders dan hoe het normaal gaat hier in de buurt, dus we gaan het eens even uittesten. En dan moeten we hier, er staat geen Bitcoin bij, je moet kiezen voor creditcard. En vanaf daar kun je kiezen voor Bitcoins. En dan wordt er nu een QR-code gemaakt die je doorstuurt naar een andere website. Dus die kunnen we zo scannen op het mobiel. Open je in de browser. Dan gaat hij naar OpenNode toe. En daar wordt dan de invoice gemaakt voor, in dit geval Lightning. Dus we gaan die Lightning invoice kopiëren. En naar de wallet toe. Daar hebben we de betaling staan van ongeveer $5. There we go. En ook Starbucks maakt gebruik van de betaaloptie via Ibex Mercado. En ze hadden zelfs een aparte tablet staan met daarop de prijs van Bitcoin ten opzichte van de dollar. De Bitcoin Legal Tender Day kwam in San Salvador ten einde met een meetup waar alle Bitcoiners samenkwamen. En ook in El Zonte wisten de mensen elkaar te vinden om gezellig een einde te maken aan deze historische dag. Het is nu ongeveer 3 weken later, het is eind september. En dus kunnen we zo'n beetje wel de stand van zaken gaan opmaken. En ik denk dat je goed kunt samenvatten in 3 punten. Namelijk dat de adoptie ten eerste wel aardig hard doorgaat. Meer dan ik had gedacht. Ten tweede dat veel kritiek blijft op president Nayib Bukele, wat niet heel onterecht is. En ten derde dat ook nog heel veel moet gebeuren wat betreft educatie van de lokale bevolking. Zoals gezegd is het eerste de adoptie die je op heel veel plekken terugziet. Er zijn er bijvoorbeeld al 2,2 miljoen mensen die de Chivo-app hebben gedownload. En daarmee hebben nu meer mensen in het land een Bitcoin wallet op hun mobiel staan, dan dat er mensen zijn met een bankrekening. Daarnaast kun je ook op heel veel meer plekken met Bitcoin betalen nu. Zo kun je terecht bij Dollar City, Wendy's, Super Selectos, apotheken, tankstations en nog veel meer. En elke dag komen we een nieuwe plekje tegen waar in één keer Bitcoin wordt geaccepteerd, zoals Buffalo Wings en ook de China Walk. Ik heb zelf de afgelopen 3 weken 64 keer met Bitcoin kunnen betalen. Wat neerkomt op ongeveer 2-3 betalingen per dag. Wat eigenlijk best wel veel meer is dan ik had verwacht. Ook zien we enorme rijen staan bij de Chivo ATM's. Van mensen die daar wel 2 of 3 uur wachten om hun geld eruit te kunnen halen of om geld te storten en Bitcoin te kopen. En daarnaast zijn er ook lokale bedrijfjes die zelf bezig gaan met Bitcoin. Die het zien als een mogelijkheid om een nieuwe business te starten.
Toen sprak ik ook met Edwin. Hij is de oprichter van Startup K1, dat staat voor Kiosk 1. De allereerste start-up van het land waar je Bitcoin kan omruilen voor dollars. This is the K1, our Bitcoin ATM. We have an advertising screen here on top. It's actually a full HD TV, like an educational screen. So you can have educational videos about how Bitcoin works, how the Lightning Network works, so that the users can look at it. Right now we have the Stripe wallet, which is already working for deposits or withdrawals. We were thinking of doing on-chain transactions, but now we're going to be focusing on only Bitcoin Lightning Network. Okay, so we have a magnetic card reader where you can scan your credit card. We have a bill acceptor, which can take bills from $1 all the way up to $20. A coin acceptor, because many transactions here in El Salvador are not even $5. Dit is natuurlijk de positieve kant van het verhaal. Het is natuurlijk heel leuk om te zien hoe je overal kunt betalen, hoe mensen de app downloaden. Maar er zijn ook zeker wel keerzijden, de negatieve kanten. Zo is er bijvoorbeeld ook de kritiek op Nayib Bukele, de president, die dit een soort van doorheen heeft geduwd. En hij heeft vrij veel macht in het land. Zo wil hij ook zijn termijn weer met 5 jaar verlengen. Dat werd hem een poosje geleden bekend. Terwijl het tegen de grondwet ingaat. En als je dan een beetje verder denkt, dan zie je ook natuurlijk wel dat Chivo een centrale app is. Het is niet echt in lijn met wat Bitcoin is, dat je zelf de baas bent over je geld. Maar in dit geval is het nog steeds een overheidsdienst die dan wel open connecties heeft met het Bitcoin-netwerk. Maar het is niet helemaal wat je precies zou willen. En ook zijn er nog steeds heel veel demonstraties tegen de president. Zoals op Independence Day, onafhankelijkheidsdag, 2 weken geleden. Eén groot protest waar echt heel veel mensen bij elkaar kwamen. En overal zag je deze tekens weer terugkomen, No All Bitcoin. En de logo's waarmee toch echt wel duidelijk werd dat niet iedereen fan is van Bitcoin. Dus het is lang niet allemaal positief wat hier gebeurt. En dat is goed om in het achterhoofd te houden. En ten derde is er ook nog heel veel nodig wat betreft educatie van de lokale bevolking. Want er zijn heel veel mensen die niet eens weten dat Bitcoin meer is dan de Chivo app bijvoorbeeld. Dat je je geld in eigen beheer kunt nemen. Dat Bitcoin niks te maken heeft met president Bukele. En om die mensen te overtuigen heb je gewoon heel veel tijd nodig om ze dat uit te leggen. Er zijn wel initiatiefjes hier gestart, zoals de non-profit organisatie Mi Primer Bitcoin, My First Bitcoin, mijn eerste Bitcoin. Die de locals hier opleidt om Bitcoin teacher te worden. En zij kunnen dan weer verder in de stad of in het land gaan uitleggen over hoe non-custodial wallets werken en nog veel meer. What's the biggest challenge in educating about Bitcoin specifically in this community with the people that are like they never worked with banking systems before, right? So what's the biggest challenge, to explain it or to onboard them? Yeah, one of the things that you learning is that you need to be empathy, because we're all learning in different ways and different times. You know, with some people you sit and you talk about Bitcoin and they will get it. With other people you will sit and it will take more time. We should focus on education. Education and technology can change this country, and I really believe that, and I see this is happening already. Wat is nou de algehele conclusie die we kunnen trekken na 4, 5 weken hier in El Salvador zijn geweest? Nou, ten eerste dat het natuurlijk het allereerste land ter wereld is. En dat daardoor ook heel veel andere landen aan het afkijken zijn hoe het hier naartoe gaat. Die zitten te wachten om te zien hoe El Salvador het doet. Daarmee is het ook nog maar net het begin. Het kan nog veel meer groeien. Kunnen veel meer landen zullen gaan volgen. En die zitten allemaal te kijken hoe het hier naartoe is gegaan. En wat ze hiervan kunnen leren. Want wat dat betreft is het heel belangrijk wat hier gebeurt. Maar het is verre van perfect. Met bijvoorbeeld dus de centralisatie van de overheidsapp. De president die dingen doorheen kan duwen. Ook veel dingen die nog misgaan de eerste weken. En wat dat betreft is dit nog maar een beginnetje van iets wat veel groter kan gaan worden. Zoals ook Roman Martinez van Bitcoin Beach me eerder al uitlegde. And for Bitcoin Beach, I don't know.
Maybe we go to help other countries. Maybe, you know. There are many people writing asking for help, you know, because the problems that Bitcoin will solve here in El Salvador are the same problems, more or less, all over the world.